Deze highlights worden u aangeboden door Heineken. En Gazprom. UEFA Champions League sponsors. Gevaarlijk wat hij daar deed en dat kan afgestraft worden en dat gebeurt ook. Ciro Immobile maakt al na 5 minuten 1-0. En Thomas Meunier gaat niet goed slapen vannacht, want het was een weggever van zijn kant. Die had hij beter moeten oplossen met zijn ervaring. Hier wat er lang wachten en dan Bellingham afgestopt door Lucas Leiva. En dan gaat het snel naar Immobile. Guerrero, die kan er doorgaan. En nog een voetveeg van Strakosjka. Daar waren ze dan plots, de Duitsers. Een goede kans voor Rafael Guerrero. En hier gaat hij in de fout en Correa straft het niet af. Ja. Halverwege deze eerste helft. En aan kansen voorlopig geen gebrek en aan goals ook niet. Want daar is het al 2-0. Het is Luis Felipe die gescoord heeft. Met de kop, de centrale verdediger. Witzel naar de buitenkant bij Haaland. Brengt hem voor. En daar was Meunier. Beetje verrast wellicht dat Royce die bal nog miste. En daardoor reageert hij net te laat. En tikt hij de bal zo ernaast. Luis Alberto. Nou, die laat echt zien dat hij goede voeten heeft. Hier is Haaland. En dan moest Strakosja goed redding brengen. Bal te weinig naar de hoek geplaatst. Maar wel een hele goede trap van Erling Haaland. Haaland. Nu toch eens misschien. Reina. Royce wacht in het centrum. Hier is Haaland. Knal binnen. Uiteraard moest hij nog scoren. Heel even een onoplettendheid bij Lazio in de verdediging. En dan natuurlijk Erling Haaland. Knal. Net er bijna kapot. Goeie bal van Reina. En Leiva kon de bal niet onderscheppen. Luis Alberto. Goeie bal nog eens voor Immobile. Hoek is scherp. Maar daar is wel de goal. Akpro. Maakt er 3-1 van. Akpro. Een kwartier voor het einde lijken de Romeinen op rozen te zitten. Meunier. Sancho.
Meneer doorgelopen, maar er is niemand voor de goal meteen. Haaland komt. Hij had hem naar de rechterhoek moeten kunnen knikken. Ging nu voor rechtdoor, net onder de lat, maar daar was Strakosha. Deze highlights werden u aangeboden door Heineken en Gazprom, UEFA Champions League sponsors.